Yo, beste liefhebber. Hopelijk alles goed met je. Ik stuur je alvast positieve energie vanuit mijn richting uit. Het is night. Blunted. En we gaan wat freestyle. So enjoy the ride. As I will do. Merci voor jullie support. Ik apprecieer het ten volste. Yeah. Want het glas is half vol. Vandaag is rood. Rood, rood, rood. En ik geef hier mezelf niet nu bloot. Yeah, we doen dat tot de dood. En ik kraken hier al vast. Gewoon de artste nood hier. En mijn bezit is en het is instinct geweest. Dat we er fris spit. Dat ik ermee in zit. Dat is logisch, proberen hier wat woorden te geven, dat junt is symbolisch. Deel mijn emoties, emoties. Goddammit, de jouw corrosie, dat zat er even op de flow en het was aan het afbrokkelen. Misschien moet ik de woorden wanneer het tokkelen, dat me draadloos toetsenbord dat hier nu voor mijn neuzen ligt. Of misschien moet ik een boekje pakken en keuzestress. Ik weet niet of dat wat te doen bij gebeurtenis. Maar het leuke is dat we de ras van de kleur bezitten voor onze dag gewoon op te fleuren. Yeah, En het kan gebeuren dat niet als dat makkelijk gaat. En ik verstaan wat we moeten proberen voor als dat voluit te kunnen gaan. 100%. We zijn present, resistent tegen welke shit. Je weet het, jou, ik kan het hier nu in me zitten. Welke de lyrics dan ik loslaat. Yeah, ik wil ze kapot slaan als ze niet juist te zijn. En aan elkaar lin. Yeah, we hebben hier meer dan een paar dingen over voor ons vak, wat we zitten er volledig in. Yo, ik geef hem alles hier betekenis. Af en toe zoeken we nog evenwicht. En kijken we in het tegenlicht. Het is tevens mijn plicht voor hier beter gericht met woorden te komen. En de reden is, dat ik hier nu zoeken naar de woorden veel te fris. Maar het is hier binnen zomer dus. Gaat het wel beter worden, yeah. En af en toe gaan we door hete storm. Proberen we uzelf te vervormen en wordt het allerkleinste enorm. En leggen eiers, yeah, lijkt de toren van Beyer. Dat is het wat de vorige vroeger ooit zei. Yeah, je weet het, yo, we komen hier binnen en het is eigenwijs, zodat we het hier eigen tijd allemaal op je afsturen en de lijn zijn, of de lin zijn. En hij blikt het moment, dan kijk hier nu kan mijn ding doen. En het deel met junder, yeah, ik glunder, dat zou wel zin hasten, yo, het is een understatement, dan cadeau vind voor apps met junder te kunnen delen en jou de flow zin. Uitgedacht, yo, het is die ruwe kracht en die ruwe pracht dat we hier verbinden met elkaar. En het is nu bedacht, het moment niet is geschreven. Proberen gewoon hier wat te improviseren en wat te geven aan junder. Dan kijk gewoon krijgen van de boven. En yo, ik kan junder niet beloven, buiten dank ik wel mijn beste gaan doen. Heb ik een track, dank mijn raps. Blijf me zetten en direct ook connect. Yeah, of we connecteren voor het in de taal te gaan zeggen waarin ik spreken. Maar af en toe komt die Engelse woorden ook bij me binnen, yo. Het is geen probleem, gelijk wat dat we verzinnen, ho. Hier nu met elkaar delen en ook gaan geven. En ik zie weer naar die camera aan het kijken, maar ik weet dat die af en toe kan uitvallen. Maar nu nog niet waanzinnig, maar juist te behandelen. Dus moet ik nu mijn geluid staan tot iets vast gekristalliseerd en daarom houden we verder op de tast. En ik weet dat het soms zweverig klinkt. Hey, de wollen sokken shit. Hey yo, je weet het, maar het is opgekrikt. Yeah, ik stop hem, dit. Het moment dat ik voel dat de beat begonnen is. Als het einde, yeah, we verfijnen de flow. Ze zetten ze hier in de topen, yo, dat is het rijmen. Wu-Tang Clan, Mobb Deep, old school type of beat. Okay. Yo, de flow, kom hier binnen, check het uit, yo, al ho, moeten we weer met iets anders starten en een ander rijm wordt.
Ik pees een lid nog een keer aan Feyenoord. Dat is een of andere voetbalclub uit Holland. Pees ik kijk niet naar voetbal. Hey, yo, het is Hassan, het wat die in mijn hoofd zit. Ze worden dan gestapeld en verzameld doorheen de jaren. De kabel zie je door mijn lief loopt. Yo, dat is geen XLS, maar ik blijf een deuren gaan en je weet het is niet te fris. Zo we niet te min, alles hier nu geven in de diepe rek in. Oh, en yo, wij kijken nog geschiedenis. En ik zie dus mis om proberen van te stoppen en te pezen in mijn flow. En yo, ik drop hem veel beter dan ik het kan loslaten en het gevoel gaan. Toen gaat het goed gaan, troost door mijn bloedbaan. Yeah, en we bluffen hier nu letters zetten. Check het, dat we er hier met Mike gewoon wat letters fretten. Heb het gemak, yo, ik zeg geen Black & Decker, maar een echte rapper. Dus trek me maar uit de stekker, het moment dat ik geen volt meer en voel gewonnen. Energie te lossen, je weet het, de jonge zonen. Die liggen nu al te slapen. En ik zit hier verder bezig met de flows te zetten. En ik zit hier nu aan het gaan. Ik zeg aan mijn koning, niet naar voren. Ik kon hem door beschermd, je weet het al of verloren. Heb ze zeven man een pion nodig voor hem af te schermen. Zo had dat hier nog aan, joh, de tofste berm waarin dat ik kan wandelen. Dat is gewoon een dien van je eigen tuin. En ik ken ik soms wat verzuimd, weet je soms niet wat ik moet zeggen. Want het is gelijk wat ik geef in de dikke pluim. Maar niet iedereen die het gewoon gaat gaan checken en check dat. Yo, check, die check, wat is het? Het is hier allemaal een fris op te maken, we bluffen beslist. Yo, onvergist, onbetwist. Bluffen dit. Allemaal geven naar junder, ik zit even te zoeken naar woorden. En dat is niet echt zo goed, want je moet het laten flowen. Je moet zorgen dat het vloeit, dat het boeit. Check me naar mijn aan, ja, ze zie heel in bloeit. Want ik heb vandaag aan mijn rozen gesnoeid. En dat is nog logisch, je weet dat het bloeit. En dat je bloem net, toen moet je er wat voor doen. Yo, heel mijn hof is momenteel niet groen. En is nog brun van de lente. Maar binnenkort komt alles beter en ik ken dus mijn stem vast. En yo, proberen hier alles los te laten. En ik heb mijn rem aangetrapt. Het moment dat ik veel te rap gaan. Yeah, ik moet naar bodies aan afgaan. En de straf hang, ik laat er wel moeten ondergaan. Het moment dat ik het spel niet meer speel volgens regels. Yo, want het is verzegeld. En ik draag het te wandelen over al die dustere begels dat ik geef. We zijn hier nu lekker zootje ongeregeld. Volledig in jouw gasten en jou de spiegel. Waarin dan ik in, dat is echt. En proberen hier nu gewoon nog op woorden te zetten. Je horen is vet dat we hier nu met de voren connecten met alles dat we in u zijn. En joh, mijn woorden zijn direct of gestemd op de beat. Ik voel hier nu wel als wat dat in me komt. Daarom dan genieten, je ziet, dan ik aan het lachen ze. Yeah. Sorry, een boer laat mijn gasten met jou, ik pakken die dit voor mezelf hier te uiten. Expressie, de alles dat hier in me zit komt naar buiten. Ik weet niet of dan ik het kan controleren of kan balanceren. Of proberen nog wat anders te doen, te harmoniseren. En jou ruimte er nog op één. Veel te veel, dus ga ik het nu niet proberen verder te experimenteren. Maar loslaten en verder gaan, check hoe dat we doen in jou. Ik vind soms mijn stem ontstaan op het moment dat ik hem hier loslaten. En ik kan zeggen, maar hier weet ik dat successie is succes zit. Of dat succes is successie zit. En dat is die next shit, want die beat is hier gedaan. En yo, nog gelijk deuren, dan geen inspiratie meer aan woord. Toeval dat ik juist op mijn borst aan het klop zin het moment dat die melodie komt, yo. En yo, we droppen hier wat flows. Alles dat we zeggen, yo, is soms flowekul. De flow is 0 keer. Je zijt geweest in het verleden, we proberen nu samen hier te geven. En op het moment zelf in te treden. Dus we stoppen met treden en we zetten nog wat stappen met trappen. Maar we proberen hier gebeuren te niet te verzwaan, dat wou ik zeggen, maar dat ging niet passen. Dus daarom dat ik soms moet stoppen met wat grappen maken. Want ik ben een grappenmaker en daarom kom ik ben. En yo, alles dat ik hier nu weer in mijn hoofd te zitten klopt. Niet jassen volledig, maar daarom ga ik nog niet stoppen. Het is even proberen in een energieke vibe te komen. Zo gaan we dat doen en yo, het is de biggie die bom. Hoe dat we doen en yo, toch kom. Yeah, laat me maar eens zonder tomtom. Maar met de kaarten van me dat in mijn hoofd zit. Yeah, we bluffen hier in de hand en het is nooit mis. Af en toe krijgen we wat geoost is. Wat dat er nood aan is, dat weet ik niet. Maar
over zegt, dat denk ik hier. Ik geef hem niet volledig en daarom dat mijn hoofd beslist over wat het hier nu allemaal over ik gaan kom. Wow, hey yo, bom, chickie bom bom, dat we dat hier nu al begonnen en de schepen. Het is een avond waarin dat we alle stralen, laten bepalen jouw verhalen, rennen uit, check het uit, echt geluid, hoe dat we doen en yo, ik verzet me nu. Tegen alles dan ik het niet kunnen appreciëren en proberen maar mijn principieel te hanteren en als ik onrecht zie, toen vind ik dat zo erg dat ik me direct mee hulp moet aanbieden. Yo, ik kan me niet aan de kant zetten in de kantlin. Is er niet genoeg geschreven en proberen mezelf niet nu meer zin te geven dan ieder boek en ieder hoofdstuk dat ik ooit gelezen en mijn hoofdstuk gesprongen van de boodschap van Ben. En je hoort aan mijn zin, hier voorlopig begin. En ik hoor het is zin, lekker zin, meester moet me inleven. En toch gaan die zaken er hier nu ingeven. Kan ik binnentreden en mijn zin smeden. Op het gemakken, je weet het, dan kijk me inleven. Misschien heb ik dat al gezegd, maar het is freestyle, dat weet ik niet. Dus daarom heb ik mij zelf voorgenomen er niet meer aan te pijzen. En trachten van niet te proberen in het verleden te reizen. Maar te richten naar de toekomst, zodat het goed komt. Nat, droog, moesson, gelijk winnen dat is. Je weet het, jou, het is goed, oh. Alles hier nog gaan verdelen en al hoe, oh. Soms zo een keer wat stoppen en wat droppen. Yeah, en yo, we zitten niet te floppen, we zitten gewoon een andere flow te ontrouwen. Ontrouwen, is dat wel een woord? Misschien wel, de eerste is een soort. En ik heb me hier nu uitgevonden. En, yo, gasten en jou de laatste zon. Dan ik kan geven naar junder op het moment dat ik mezelf overgeven. Dat is waarom, omdat ik junder echt wel liefde geef. Yeah, en jou de liefde even, even onder de loop leggen is niet nodig. Je moet het gewoon voelen, dus daarom dat het overbodig is voor het hier uit te leggen. Door uw teksten dan ik hier nu delen, je weet het, jou het is nu dus echt. Is alweer gedaan, man. Dat had ik dus niet verwacht. Ja, dat doen we niet. Een hapje pakken van een sandwich. Yeah. Meestal als ik goed las, ook wel een boefzak. Ja. Met die eerste dikke beat gaan we verder gaan en trachten we wat zin te zetten. Begint te rap. Het intellect gaan we nu niet verspreiden. Benij, check dat internet, de rest er daar genoeg. En te vele, te tro. Je weet wat dat me doen, yo, ik zie nekelijk Foucault. Want ik schreef over de woorden en de ding, yeah. En alles wat ik breng, dat stop ik in de panopticon. En zo gaat het gewoon vlotter, hey yo, ik vorm die nieuwe polygon, of een polygonen. Ik heb geen nood aan wat cortisone, nee, hey yo, of schoon, wat dat er hier nu gaat gebeuren, ga ik dus toch toon, wat dat er in me zit, je weet het yo, dus ik, dat hier nu spitten en het is dik, yes, soms eraan, maar dat is cool, want je weet het, zo brengen we er aan het verhaal wel een einde dat origineel is en niet gemaakt is door iemand ervoor, je weet het, dat hier al relaxed is, yeah. Dat de meester in zijn vak is, het moment dat hij het praktisch. Allemaal het tracht hier te pennen te zetten en in zijn hoofd te schimmen. Sorry gasten dat ik soms overdreven, maar overdreven gesproken, ik dreven heren op het water en gaan zwemmen. Nee joh, het is niet te aren op het moment dat het water veel te koud is. Maar joh, ik weet dat dat wel goed is voor het bloed. Ik moet dan nog wat dat wensen en liever en wat warm water. Joh gasten, ik kan hier nu van binnen wat dingen in me zitten. Dan kan ik niet weten hoe dansen de moeten gaan connecten en gaan geven naar junder. Ik weet en ik blunder af en toe, maar wat te doen, ik weet het niet, joh, gedachtegoed. Is mijn gedachte goed of is mijn gedachte slecht? Ik weet het niet, maar joh, het is assa zo naar het wat anders, joh. Dus ik pak een boek en lezen erin. Ik weet het is interessant, het moment dat ik me weer begin te verzetten. En hier weer wat zin trachten te rappen. Ik
weet, het is instinct geweest. Niet is al zo makkelijk, maar yo, het is inkijk. Dat je kreeg met rap, proces checks. Totdat ik hier nu gewoon traag letters te zetten. En echt op connect, je weet het yo, rekken ten flows. Yo, classic en echt dope. Yo, hebben dus rap shows gezet en ik weet het niet, maar soms is dat best toos. Flows dat we hier nu brengen, swing lekker. Monkey in the jungle en ik drink af en toe ook al wat water, yeah. Ik drink zelf nog wat alcohol, want ik heb thuis al genoeg koters. Of ja, één, maar is er twee waard. Iedereen die weet hoe dank het doen, joh, het is meer waard. Oh, je luistert naar de mensen die rondom je zijn en dit goed met je voren en je weet het, joh. Ik kom hier niet met zotte shit, maar toch zit ik hier bezig en het gaat me niet. Yeah. Freestyle. Blunted sessions. Yo. Ik schreef woorden met mijn balpen. Af en toe duk ik diepe weg zonder een valscherm. Dat ik het gepland heb. Af en toe bel en soms moet ik afstemmen op wat dat er komt. Hey yo, ik schreef hele dagen in teksten, je weet het ik overdreven. Yeah, en overliggen hang ik zelden, ik ga nog niet nog een. Goddamn, zit ik hier weer te burpen en te boeren. Sorry gasten, normaal als ik geen zin stoeren. Ben eens in een simpele gast, simpele dude. En ik probeer gewoon weg mijn ding te doen. Dus ik zie een keer een stilo liggen. Yeah, dus ik wil me rechten op. De fact dat ik met de blauwe stilo mijn raps ga zetten. Met die blauwe stilo schif ik gewoon een vloeiende ding like water. Yeah, en just voor later pen ik ze neer zodat bewaard wordt. Zodat er iemand zo verhard wordt. Yeah, en met mijn rode stilo schif ik de negatieve gevoelens neer en dus bewis ik mezelf wel het dienst van me af te zetten. Yeah, de strafste raps die zijn assa echt. En met mijn groene stilo schif ik natuurlijk. Het werd natuurlijk, figuurlijk gesproken, gaan we weer verder met woorden en jou het duurt dus even zodat we dat gaan doen en jou de buurtke. Meestal horen met wat dat ik hier nu bezig ben, want het volume is tot het 19, ik weet niet of dat je hier wel weet of dat ik soms onbegrepen zie, maar ik geef me niet volledig en weet niet wat ik even zie. En met mijn zwarte pen schreef ik alles dat nog licht moet worden, kost ik hem, maar omdraaien en gewoon nog een oplossing en voor alles dat ik niet kostte en met mijn witte pen die ik het niet. Maar die witte pen die zie ik hier, die zit hier in mijn N. Yo, het is zin dat we de spreiden over tracks, over beats, wat mellow type beats dat ik gekozen en je ziet dat dat daardoor ook een mellow flow is dan ik hier neerzetten. Yeah, ik geef mijn levenswerk aan Junder, het is geen meesterwerk, maar de meesterwerk. Elke dag dat hij beter had gedaan dan de vorige dag en mijn beestige tekst dat ik hier probeer te zetten, die is hier reten. Ik ging rete vet zeggen, maar ik zeg dat al genoeg, je weet het, dan kan ik het wegleggen. En dan kijk ik echt rappen met het moment dat ik probeer van niet echt te wegtrekken. En me niet wegtrekken, maar me dus inzetten. En me dus aantrekken van wat er gebeurt, je weet het, ik ga het hier uitrekken. Yeah, Zomaar die komt hier binnen, ik geef hem hier mijn debuut even aan Junder. Freestyle. Met de free van de vrije versie, iedereen die weet het, joh, dus blijf beperkt. Maar toch, het is het wat anders en het is nog wat meer. Dat we een vlotte papier schippen, soms hij zegt nog meer mogelijkheden. Yeah, en moet je de keuze nemen en hij geen keuzestress, maar toch is zo leuk. En 1, 2, 3, 4, 5, kun je het gewone gewoon bedrijven. Er zat niets in die intro van info, maar geen probleem met jouw gasten. De instroom, maar woorden komt niet als dan even vlot. En het gaat erom dat je de deuren jezelf niet eens kapot laat komen. En jouw hand dus hand.
Hey yo, ik kan een keer een octagon of 8 hoek in mijn hart zitten om dan ik hier hard spitten. Dan kan de start zitten en dan ik een flow en loslaten, dan ik bouwen. Het momenten dan ik trachten op junder te gaan vertrouwen. Want ik zin ik jong, dus zink ik min en ik moet niet vertrouwen op jong, zodat ik ze kan vertrouwen op min. Oh no, yo, zit die in de flow, is die rauw bezig en probeert dit te werken naar shows? Of is die gewone aan het doen wat dat hij dus heren doet? Yo, een voetstuk moet je me niet opzetten, ben in, ik zet een liever, en ik spitten dieper dan dat de boeren doen. Maar ik wil de soil niet kapot maken, nee, het groen in mijn hof, dat komt erdoor, dank ik echt wel. Respect en voor het echt spel van leven dat hem dus afspeelt. En yo, het kost veel voor je in te zetten, je dit te nemen en alles gewoon begint te remmen. En yo, de winst is weg op het moment dat je niet interessant of interesse toont. De interessante ding haast, je weet het in jouw beloop wordt niet als aangevolgd en toch is het moeilijk voor te rollen en te blijven gaan. En hou je overboord vol, maar val me snel. In een rollenspel, ik zie geen soldaat of een kolonel. Nee, geen rolmodel, nee, alles dat we doen wordt hier opgesteld. Opgezwollen, omdat ik op zo zwel. Dat weet ik niet, of dat ik op mijn gemakken hier nu nog kan tellen. Tot 1, 2, 3. Of dat ik misschien plots verwaald en dan kon zeker zijn dat iemand nog maar kot zo bellen dat ik niet aanwezig ben. Of dat ik soms gewoon wat ongesteld proberen te geven. Mijn ding is gewoon loslaten en flow zoeken. Rauw, hoe ik alles onderbouwd en koden mezelf vast. Op het moment dan ik gewoon wat last en niet gewoon kunnen zitten in de flow. Yo, je check het is gewoon hoe dat we doen en het is dus no. N-A-U-B, no. Of done, fijn, just like Pietje de Heen. Of Pietje de Dood, like Piet Heen. Hank ik af en toe ook door het rood, door het avondrood. En geef het mezelf een bloot, like aan het begin van de freestyle sessie zijn oort. Wat dat hier nu in mijn hoofd zit en uit mijn hoofd komt. Het is een kleine, maar de hoofdsom. Dan kun je er geven en daarom zit ik ook wat doofstom. Af en toe. Volgens mij had ik het zei, dat die camera al lang aan het filmen was, is het te vallen. Just like die eerste event. Ja, is toch. Doet er nog een freestyle van 4 of 6 minuten. Een beetje van yeah, what up, yo, chickapo. En dat spel dan niet opgenomen. Dus ja, wat doen we? Doen we nog een deel 2? Ik kan hier lekker een listje met beats zetten, maar die beats zijn like bijna 10 of zo. Maar ja, we kunnen wel proberen, hè. Dus ik kan nog een keer de camera afzetten en toen weer aanzetten. Kees fijn, pootje kapo. Alright, deel 2. Ja, we gaan checken of er hier nog genoeg beats zijn. Ik had maar een kort listje gemaakt. Maar ja, we roeien met de riemen. En we zien wel wat we verder gaan doen, wat nodig is. Ja, wat nodig is. Te komen we hier met open shit. Af en toe is mijn hoofd redelijk overgit. En kijk ik in een ogenblik, door mijn ogen en blik ik op wat dat voor me zit. Of wat dat voor me ligt, het noorderlicht. Soms mis ik overzicht en overzicht gesproken. Soms denk ik dichter spoon die door mijn hoofd razen, just like Casper. Yo, ik wil een keer een semmerzaken asper, daar ligt er dat ik wat nefest. Of like haveren, bluffen me graven, je weet het, we zijn die grafhaverus. Of grafraverus. Lazarus, soms is het niet dope, yo, we haten dus. En proberen het hier nog wat beter te doen. En ik wil me redelijk voelen, dus denk al mijn teksten hier nu weggezet, gast. Ik zin die rapper vanuit Vetmark in het West-Vlaams. Bluff ik hier kom met de flow, en het is old school, just like een Italiaanse Vespa. We gaan dat kriskras op een blad zetten en de wit was niet iedereen die weet wat dan ik hier nu ga doen en als spek zwart. Toch even niet, want het gaat helder worden op mijn zinstart. En dus intrap, ik ga geen val voor je zetten, wat dat je zo kunt gaan intrappen. We gaan die trappen.
naar boven doen en stappen zetten. En het betreden op de treden en we weten dat we de recept geven. Het moment dat we er gewoon trachten wat te improviseren en geven. We zijn dus volledig ook inspireren, proberen hier nu alles los te laten en creëren. Like een artiest, ik zoek acties waarin dan kan geloven in jou. De fractie van een seconde is soms nodig voor te twijfelen. Soms lees ik de Bijbel, soms lees ik wat ander boek. En kan ik wat anders zo. Niet aan geloven zijn, maar ook geloven in een ding. Ja, geloof je min? Want dat zo zeggen dank. Ook in de Koran lezen, en ook de Torah lezen, en ook de Mahabharata lezen, of de Upanishaden lezen en de Vedas lezen. Het is echt hoe dat we het hier nu gaan doen, het is allemaal een connect, het is één druk, het is één ding, het is al één, ik weet in een sessie dat we er allemaal één zijn. En dat we alleen zijn, dat is omdat we één ding over het hoofd zien. En dus dat je Ossa omringt, zit door de hele wereld, dat je nooit alleen zit. Je zit in het centrum van alles, want alles is hoe dat je het in je hoofd hier beslist. Dus als je recht op iets goed had het kom, en als je recht op iets slechts, wat verdomd, dan gaat dat ook gebeuren, gaat manifesteren. En we moeten dat niet realiseren, ben nee vindt, we moeten trachten een goede ding te doen. Ja, dat was dus de laatste beat van de lijst. Dus ja, maar dat is toch gewoon recommended van YouTube of zo die. Hier mijn beats en mijn richting Smit, check het uit de jou, het begint te spitten en jou, ik zet er niet in. Met het type beat dat hier komt en op iedere beat moet je ratten dat je een MC wordt, zou wel zin hast en jou. Ik doe ik hier mijn ding wat alles dan keer bring, ja je weet het kan een springplank, wat dan ik hier van afspring, dan kom hier in het zwembad, ik zet en hier mijn stem vast, je weet het kan mijn stemkracht gevonden. Het moment dat ik alles loslaten en dat ik het hier vet op een plek plots, yeah, je weet het, dat is echt strak hoe dat ik dat doe. Ik zijn tolk zin ik dus wat vet, maar van de PHATMARK, iedereen die weet het dat we inslaan, gelijk een bom of een meteoriet. Zin die doet dat je je stereo ziet op het moment van de dag, yo je checkt is de straf hoe dat ik hier nu mijn letters gaan zetten en de max is. Oh wat allemaal ik kan doen en relaxed is. Als je relaxed zit, je weet het, yo het is praktisch, tactisch, uitgedokterd van tevoren. Maar we zitten hier te spelen met wat woorden. Dat zou wel zin, hey yo, ik moet niet horen wat het er hier nu van me komt. Van achteren, van voren, van boven, beneden, van links en van rechts. Yo, ik doe mijn ding en je checkt eens, ik breng hier nu de tekst en yo, het is ongelooflijk hoe dat we gewoon bij ons swingen op de set. Just lekker regisseur die dronken is, yo, hey. En het is goed, slecht, of slecht goed. Dat is paradoxaal, dan ik het hier nu gewoon gaan doen wat ik in doe. En met tracks, dat weet het niemand is into. Rap that I am and I get through. Lyrics and I had to switch it up because of the words. Yeah, you know that this shit is absurd. And I'ma search for some new things inside of my mind. And trying to ride this wave that I'm trying to find. Yeah, and I'ma do it. Real cool and real fluid. Maar nu weer switchen, want ik word er niet echt mee bezig voor nog wel een ding als te gaan rap. Ik doe het liever in das Vlaams, echt gast. Iedereen die weet dat we hier nu de raps plassen, het is echt strak. Just lekker trainingpak, yeah, de trainingdak, er lopen doorheen de jaren laten zeggen. Ondertussen uren en more, like Demi Moore, of George Moore, of Alan Moore, zoveel mores. Maar hem maar, like M-O-A-R, maar, hij verstaat wat ik hier ren, het was Vlaams geblaad, want het is die heet tot de haat, het is dat schaap dat hier in mij zit, wat ik in een ram verstaat, wat ik in een klam aan kom, het gouden lam en ik kan het komen, yeah, soms val ik achterom, maar geen probleem, yo, ik kan een bom, in mijn mouw zitten en eruit gelaten, yeah. Ik zin ik uitgelaten, voor je erin te laten. En je niet af te zetten of in
winter, hey, ik hou niet van de winter. Natuurlijk wel, maar ik hou meer van de zomer. Yeah, ik ben een echte dagdromer. Dus je moet hier wakker afkomen. En we gaan chillen, je weet het, de dag stomen. In een bubbelbad hebt gemak. En je weet het, jouw gasten, dat is hier gelukkig maar een freestyle. En niet in dank geschreven en niet in dank een keer bewezen en ik weet het wel. Maar het is zeker fel dat ik erover pijs en ik weet het, dank ik zeker spel zo en mijn man. Weer een innerlijke boer, hè, man. Het spijt me. Ja, wat ga ik weer een keer doen? Er was hier onlangs iemand die zei, bro. Bros, funky piano. Het was Ubuntu, heette die beat share, dat ik gewoon vergeten dat het bestond. Fuck die beat, jongen. Hey, merci gasten voor weer te chatten naar de Blunted Freestyle Night Session. Yes, yes. Het is niet zo even fris. Soms loopt het mis, maar het SS, hoe dat SS. Yes, yes. Yo, chica po, chica po, lekker po, zo kijk hier mijn veren en het is row, oh no, yo, just het nee, dog in de zone, oh. En yo, soms komt wat slow, just lekker slow dat je doet, dat je met je mokken aan het dansen zit. Of hij die chance niet, zo hij komt, het moment dat je balans vindt. In het leven en die trance niet. Zorg dat je erin vastloopt. Yeah, hey yo, ik zit ik in een paspop. Ik kleed me in volgens mijn eigen stijl. Het zou wel zin, hey yo, en terwijl zink ik onderwijl bezig met wat dank ik hier vertaal. W-O-O-R-D-E-N, spel, woorden spel. En een spelbreker, wat ik wel weet is dat ik hier nu wel vuil spring. Yeah, het zou wel zin, we doen ons ding, je weet het, hey yo, helemaal magazin. Vul met kogels, ik een karabin, echt geen magazin. Vul met kogels, maar ik heb van mijn zin gesmeerd dan mijn popfilter. Omdat ik via mijn raps al die popfilter. Maar je snapt wat ik bedoel. Hey, die flow is hier nu lekker oldschool en we zijn 1 uur 46, weet het. Hey yo, we blijven hier nog even stevig. Hou met de flow, en we blijven nog zo bezig. Hey yo, dat is hier bezig en vlezig en ik weet het, ik geef het volledig en even. Probeer ik hier even te spreken en zweven en even. Proberen het de 6 terrein wordt te bewegen. Yo. Soms wissel met de flow. Check, ik zit in de lens aan het kijken, je weet hoe dank het hier nu doen, ik zit een mens dat niet probeert, stel het te staan bizar. En overal, ik wil een hond haken. Yeah, nee, natuurlijk niet, ik houd een rekening met mijn omgeving en ik huur niet veel dingen. Ondanks te proberen in mezelf gewinnen te gaan vinden. Want alles dat je wilt zit eigen. Soms zei je geen eigen. Maar moet je het gewinnen uit je aan. Zodat het uit kan stralen. Dat is nu het verhaal dat ik deel. En soms is de weg cru, maar al dank ik hier. In dat tafereel stoppen, dat is echt. En het pracht is check, dat ik het hier nu allemaal hier gewinnen gaan zetten. En yo, de freestyle sessie is vanavond niet zo vet. Lekker dat die misschien zo kunnen zijn. Het is allemaal chillen te maken en ik doe mijn ding. Niet super metaforisch of lyrisch, maar ook niet super slecht, je weet het, jou utopisch. Zijn we dagelijks en daarom dat we ook niet proberen te stoppen met jou, dat is toch logisch en historisch. Hoe dat we ook diep up de beat blijven komen en dus woorden giet. En het is over me, dat komt en ik hoor niet wat dat er van gaat bloot aan mijn oren rad. Yeah, het is niet voorbedacht, ben in het fan, kom hier nu wat ter plekke. Hey yo, ik zit in op een goede plekken. Bushido, dat is mijn kamer, dat is mijn studio, dat is mijn artistieke werkplekken. Nu niet zo. Proberen alles gaan te diversifiëren en dragen nu te leggen aan de hand verboren. Dat is echt niet nodig. Ben in het fan, die shit is overbodig. E-bros, yo, get it on, you know that we smoke inside of my lungs. It's not always healing.
But at least I'm not stealing my energy from myself by judgmentally being on a shelf. But I am trying to be up on the field, and why am I here trying to do this shit in English again? I don't know, but it comes easily, my friend, and yo, it shows. Bedoel niet dat easily kwam, maar vanzelf, like vanzelfsprekend. En hey yo, ik zwaal hier nu up, just like een blaasvis of een bubbelvis of een kogelvis. Ja, daar is het woord dat ik mis. Soms zit het ergens wat te ver, maar proberen hier gebeuren wat. In de haren te kijken die tussen twee bakstenen zit. Eén spits, moet ik hier niet doen en je weet dat ik nog niet alleen zit. Want ik zit hier met heel de wereld in mijn kot. Je weet hoe dat me doen en je weet ook hoe dat loopt. Wat, ze bezot. Dat is geen probleem, joh, we gaan dat hier nu op. Lik de bloemen en de zatjes in mijn hof. Ja, we doen het en ik laat het hier nu los. Ik voel het en het is makkelijk gebracht. We doen het en dat is hoe dat gaat. YouTube recommended, hit me with some of that dope shit, my bruh. Oh yeah. Yo. Honk ik in mijn kamer zitten, toen check ik hier wat dat er rond me ligt. Het is dat tape voor mij, dat ik om mijn pakketten topen breng naar ma. Yo, en yo, ik wil dat ik geen voorbeeld ben, wat dat ik hier nu kan staven. Wat dan ik doen, hey hassen, maar yo, ik praat. Hier heb ik kak, yo, ik maak pakketjes met vinyl, yeah. En we zoeken die not titles. Nothing is final, yeah. A revival of rap at the moment that I let it loose and go. Got it going on with that old school flow, yeah. It's the third time I'm switching with the language. I can't diss myself, but I have to. Sometimes you know that I got mad. Flu, fla, flippity flu, fla, badippadado. Ik weet het niet waarom ik dat doe. Vroeger checkte ik naar Scooby-Doo. Yo. En ging ik ook wel naar de zoo. Maar nu doe ik dat niet meer aan kweten dat die dieren daarin niet echt een goed leven. En ze zeggen dat ze het doen voor die diersoorten te preserveren. Maar dat is hypocriet. Je moet een keer naar de zoo gaan. Je ziet er niet vele plekken voor de dieren, maar voor de mensen is er massas veel plekken voor dus even een foto te trekken en te chatten op de beesten en er zitten. Ik weet dat ik soms mis. En dat niet iedereen wel over de zesde kam scharen. Maar we moeten dat aanvaarden. Dat we soms missen als mensen. We pezen dat we beter zijn. Het is echt fake, niet echt waar. Dus check hoe dat we hier nu verder gaan. Maar woorden soms kan het slecht gaan. En als het slecht gaat, dan gaat het niet goed. Gaat het goed? Natuurlijk gaat het goed. Gaat alle dagen goed. Dat je er maar zelf in gelooft en het boeit. Het groeit. Van binnen eigen en het groeit. Just like vlammen in een kool. Yo, ik pant dus al vast in mijn hand. Op de tast en we bluffen hier nu gaan en het verzand. Af en toe lik op een strand, op een eiland. En yo, ik zit in een weiland, in mijn hoofd daar. Yeah, we bluffen hier nu los staan, we gaan hier niet afgaan. Ben een vent, we komen binnen, je weet het is instinct geweest. Dan weer er verder gaan, vingerspitsen gevoel. Yo, didgeridoo, type of flows. En ik zie het niet goed in mijn hoofd omdat ik weer ging showen. En het ding is, en dat is echt niet wat ik hier nu in dit moment doe. Mijn netvlies is niet net maar vies, dus het is een vetvlies of een vies vlies. En ik weet niet wat ik moet zeggen, maar gasten, ik zeg bies. Geef me nu maar een nummer dat ik gewoon kiezen. Dus laat me kiezen of mijn tand. Ik ga hier je tand breken in het moment dat ik mijn hand op de beat zet. Niet een tand breken, maar de tand van de beat breken en je aanspreken. Ik ga het langst leven, het moment dat ik weet dat ik moet proberen mezelf te relativeren. Niet als ze makkelijk, maar we geven dus hebben hen 50% maar waar volledig. En yo, ik draag hier te zweven. We willen nog wat verder te bewegen.
door de ruimte en door het tijdperk. Af en toe vind ik mijn lijn sterk. Af en toe vind ik mijn rijmwerk niet echt zo top. En yo, weet ik dat ik vlijmscherp. Zo kan komen ook wat moeite doen. Yo, maar moet je doen, moeite doen. Of moet je loslaten. En moeite doen terwijl dat je loslaat. Kom man. Yeah, zie me kompan. Dan gaan we verder gaan. Ik zeg geen camp gaan. Maar echt wel. Wow, wat dat ik zeg, ja. Dus, wat is het hier met die volgende recommended is like J Dilla, de JD tape. Er wordt direct wel wat naar J Dilla geluisterd ook. Beats. Godfather, Dawn, Instrumental. Chickaboom. Ja, status. Geen idee. Ik kan geen idee, maar toch en neem je mee een prijzen. Je had er wel een prijs staan en ik verwezen. Maar ik wees niet veel naar het wat. Gebruik ik geen wezen. Apps like Waze op een smartphone, maar ken ik geen smartphone. Mijn bars flown dagelijks, je weet het, ik zin ik like Donnie Darko. Blijf me halen, je weet het, ik ken geen barcode. Die in mijn nek toch geprint, dus check, totdat ik het hier in de wollen malen weer ter plekke verzin. Yeah, en kloten letters begin, kloten teksten de zin. Of bezinnen teksten het moment dat ik wat teksten verzin. Yeah, yo, je moet ergens beginnen, wie het begin, natuurlijk. Niemand is echt geboren. Lijk of dat hij had die echte woorden. Blijven zetten hoor me. Even stuffen en pijzen over wat dan ik hier moet doen en jou zijn weggelopen. Van mezelf in het moment dat ik geen woorden vind. Mijn oren nu die dingen gaan zeggen en jou dus voorbereid. In mijn hoofd natuurlijk en niet geschreven. Omdat ik wel proberen van wat te improviseren. Of krijgen. Proberen hier mijn kansen te grijpen met de lucht, want ik zie ze in de eterrang. Yeah, ik rap me in het West-Vlaams, niet het Nederlands. Maar ik breng makkelijk door je weegbalans. Yeah, gasten, ik zeg in tweedehands. Ik doe het tweede. Ik doe een handstand uit mijn ene hand. Yo, we zijn hier weer beland. Ik weet het niet, maar het is ravissant. Hoe dat we met de flow komen en niet ambetant. Yeah, ik ken een caravan. In mijn afstand is echt waar. Checken dit totdat we hier nu op de platte ossa vet gaan. Yeah. En ik zin het niet agressief genoeg zodat je ze kunt tegen dek slaan. Maar om mijn plotten soms skipt op misschien het verstraasje wel op mijn dek slaan. Yeah, maar dat is gewoon, maar dat rijmt dus super cool en ik ken dat dus gedaan. Het is freestyle, yo, je weet het is zwaar. Dat we dat in nu gaan brengen, yo, we draaien in elkaar, just een lekker Rubik's Cubus. Of een Rubik's Cube, yo, ik boef mijn hummus, want dat is lekker. En in mijn hoofd probeer ik te werken aan de toplaag, de hummus. En in mijn tunnus filosofeer ik over Neptunus, de watergod. Yeah, ik zit een waterratten, yo, ik weet niet wat dat dan later wordt. Mijn baard is nog. En een zware tocht, dat is dat zeker dat je aan het stoten zit naar letters en ik voel. Gasten, ik moet me niet verzetten en ik doe assa. Op het gemak, want alles dan ik doen, ik geef je wat aandacht. De aanpak is goed en dan zet ik hier mijn letters neer weer op het canvas. Yeah, een vast, strak plan. Op het afplan, uitplan, inplan of plan. Alles dat we doen, yo, je weet het, we komen hier nu wel constant. Met een bombastische manier van contrast te verwerken en flows, yo, wat rondhangt. Toen voel je het in de ether, pitten, yo. En ik bleef kijken naar de camera momenten, maar soms kijk ik het niet. Recht in de lazen was ik ribbet de beest, ik verloren in mijn hoofd en loop ik het niet verloren. Door mijn gedachten hangen, maar toch gassen ik horen. Van alles die binnenkomt in mijn oren. We lopen achter en soms lopen we voor. Soms winnen we niet en soms scoren we.
alle dagen hassen en ik hoop dus dat we over. De beat is niet gedaan en dat was gewoon een fout. En ik dacht dat dat aan de outro was, maar ik vloog even verder. Je weet het, ik zeg geen herder. Ik blijf er niet nog verder zoeken nog wat scherper. Woorden dat kan zeggen, dus word dat is allemaal scherper. Yeah, ik zeg geen balwerper. Lekker sportman, maar constant blijf ik hier worden zoeken. Weet het, yo, het komt aan. Yeah, op het moment in je in te steken. Yo, en met je zin te leven. Je in te leven in je zin en dus in je zin leven naar je zinsdeel. Aan elkaar aan, yeah, blijven we gaan en het is zwaar man. Yes, soms gebruiken we de zesde shit, maar het is gewoon moeilijk voor een freestyle als aan het wat liefst te doen. En yo, mijn kielen zijn goed aan het openstaan, maar ik voel me lekker vis in het water. En is het niet nu, dan is het later. Yeah. Het is hier vrij random hoe dat alles komt. Random. Willekeurig. Yo. We gaan bij het begin trachten hier nog wat zin te verzinnen. Dat is begin, dit begin, yo, we gaan hier nog wat zin gaan verzinnen. Dat is begin, dit begin, yo, we gaan hier nog wat zin gaan verzinnen. Hey. Dat is begin, dit begin, maar we gaan hier nog wat zin gaan verzinnen. En het is weer van dat. Ja, en het is weer het geval, nee. Dat is het moest ervan komen. We gaan deel 3 doen. Zeker vandaag niet. Iets minder in de vibe of de natural flow, heb ik het gevoel. Ik ben blij met wat er ontstaat natuurlijk, maar ik had echt veel meer moeite voor te graven en te zoeken naar bepaalde zaken. Ik weet het niet. Ik zat niet in die mindstate voor gewoon. Maar ja, ik hoop dat er toch ergens van genoten hebt. Pak dat er interesse bluffs in voor de freestyle night sessions. Toen tracht ik dat wel af en toe nog eens te doen. Merci voor de liefde jongens. We zijn één. Ossan nog steeds.